Je kan het niet missen, het is Valentijn vandaag. Veel mensen zoeken dan ook de liefde op vandaag. In het beste geval heb je die al thuis zitten. Maar de kans is groot dat je die vandaag ook opzoekt. Misschien wel op je gsm, op Tinder bijvoorbeeld. En dan zijn er toch een paar dingen die je moet weten. Aan de lijn onze favoriete relatie-experte en Tinder-ervaringsdeskundige Chloe de Bie. Goedemorgen, Chloe. Goedemorgen, Sam en Heidi. Hallo. Fijne Valentijn al voor jou om te beginnen. Hè? Voor jullie hetzelfde. Dankjewel. Zeg Chloe, iedereen kent ondertussen wel Tinder, de dating-app waar je naar rechts of naar links swipe als je interesse hebt in iemand. Maar eigenlijk is Tinder, er is nu ook een boek over geschreven, ook een gemeen op geld belust beestje, hè? Klopt. Een collega, Elisabeth Timmermans, heeft eigenlijk een heel tof boek geschreven over de Tinder en het gevaar daarvan. En het is inderdaad zo, we denken allemaal, als je gaat tinderen, dat je gewoon iedereen die voldoet aan die straal die je hebt aangegeven van ik wil binnen de 30 kilometer iemand ontmoeten, dat je iedereen die op Tinder zit zomaar voor je krijgt op je Tinderscherm. Maar minder is dus bijvoorbeeld waar. Eigenlijk zit er achter Tinder een soort heel sluw algoritme dat eigenlijk ontwikkeld is om ervoor te zorgen dat je op den duur misschien wel eens zou gaan betalen voor Tinder. Hè? Want er zijn ook betalende versies. Ja. En hoe doet die dat? Die zorgt er eigenlijk voor, ze hebben ontdekt, dat als jij natuurlijk heel veel succes hebt op Tinder, waarom zou je dan betalen? Dus wat doen ze? Ze zorgen ervoor dat je af en toe, bijvoorbeeld in het begin, als je op Tinder zit, krijg je best wel wat interessante profielen. En je denkt, amai, dat is eigenlijk wel nog tof, hè? Knappe mannen in mijn geval. Mannen die voldoen precies aan wat ik zoek. Heel tof. Maar na een tijdje krijg je precies alsmaar minder interessante profielen. Dan krijg je zo de bocht. Ja, zo. En ze hebben, hoe weten ze dat, wat een interessant profiel is of niet? Tinder houdt natuurlijk al die data bij. Dus als ik bijvoorbeeld als persoon, of ik zal nu iemand van jullie nemen, Wim, als jij op Tinder zou zitten en het blijkt dat jij ongelooflijk veel en heel snel door vrouwen naar rechts geswiped wordt, dus geliked wordt, dan krijg je een heel hoge globale score. Ja, en dat zijn interessante profielen. Hè? De kans is groot, voilà. Ja. Sam? Nee, dat is niet waar. Maar ik wil maar zeggen, dus zo krijgt iedereen, elke persoon krijgt een soort globale score. De interessantere profielen, die houden ze een beetje achter de hand om mensen af en toe vast te houden aan Tinder. Hè. Want als je natuurlijk als je heel lang op Tinder zou zitten en je krijgt alleen maar slechte profielen, dan stop je ook. Ja. Dus op een bepaald moment krijg je dan plots weer precies heel wat mannen dat je denkt, wauw. En je blijft hangen. En dat is ongelooflijk verslavend natuurlijk. Hè. Ja, dus die algoritmes die werken gewoon verslaving in de hand. Ja, tuurlijk. Omdat je iedere keer een dopamine-shotje krijgt van wow, oké, nu weer likes. En weer een match. En tof. En op die manier natuurlijk door te zorgen dat je niet altijd de meest interessante profielen hebt, ga je misschien op een bepaald moment zeggen, misschien moet ik toch eens betalen. Ja. En dan ga ik misschien andere profielen voor mij krijgen. En wat gebeurt er dan als je betaalt? Als je betaalt, krijg je veel meer opties. Wim, je wordt geïntrigeerd, hè? Als je betaalt, dan kan je bijvoorbeeld swipen. Het gebeurt zodanig snel dat sommige mensen bijvoorbeeld swipen en plots denken, oh nee, dat was juist een goeie. En ik heb die naar links geswiped. En als je niet betaalt, dan kan je die niet terughalen. Als je betaald hebt, dan kan je zeggen, ik wil die terughalen, ik wil die terugzien. Bijvoorbeeld. Maar je kan ook een boost, bijvoorbeeld, stel, ik zit effectief op Tinder, stel dat ik denk, vandaag Valentijn, zoals Heidi zei, een goede dag om mij in de picture te zetten, dan kan ik, als ik betaal, vandaag een boostje inschakelen. En dat betekent dat ze mij meer gaan tonen aan veel meer mensen vandaag. Toch smeerlappen eigenlijk. Ja. Zeg maar, Chloe, zeg je dan als relatie-experte, blijf daar weg van Tinder? Nee, ik denk, Tinder is een heel goede manier om veel mensen te ontmoeten. Je gaat ook uit je eigen comfortzone van mensen die je nu kent, eigenlijk op zoek naar een partner. Dus het kan zeker, ik ken heel veel Tinder-koppels. Dus het werkt voor een stukje wel. Uiteraard, je mocht niet zo naïef zijn dat je, als je erop zit, dat je iedereen in je buurt hebt gezien. Nou, bijvoorbeeld, we krijgen net een berichtje van luisteraar Anke die zegt, ik krijg alleen maar brol op Tinder. Dat wil dan niet echt zeggen dat per se aan Anke zelf ligt. Dat ligt niet aan algoritme liggen. Ja. Dat ligt aan Tinder, die Anke probeert te overtuigen van ofwel te betalen, ofwel te blijven swipen. En dat zijn uiteraard de trucjes van, het blijft een bedrijf, hè. Ja, commercieel bedrijf. Ja, interessant. Dus ik denk dat je gewoon heel nuchter daarin moet zijn, maar swipe gerust door. Je kan altijd de liefde van je leven vinden, ook op Tinder. Oké, fantastisch. Chloe, hoe ga jij nog Valentijn vieren vandaag? Ik ga naar de Q Masquerade gaan, denk ik. Voilà.
Ja. Dus vanavond maskertje op en zien of dat jij daar een match vindt. Het zal wel zijn. Spannend, hè? Ja, kei spannend. Laat het ons weten, Chloe. En heel veel plezier vanavond, hè? Ja, dankjewel. Doei, bye-bye.